hier, ist David hier. Mach ein Penge. Substanza. Subscribe. Nashirio. Is Nashirio. Wat wil je? Ja, ik was verveeld te gaan Ons stappen gaan in pink. vervasselig. Hele pink. Ik heb iets van Lust niet. We zien de. Ik eet. Even kijken. Stefan wil het als krijgen, dus daar niet op mij. What's up, guys? I'm David. Oh, subscribe. Next video, give me one piece. Next video. See? Spider-Man is the best superhero. What's up, guys? My name is David. Het is je etensdag. Ons doen een challenge. Doen we? Ja, is die niet mooi? Ja, het zit er echt op echt. In ons is lief voor elkaar. Doen. Niet waar, niet? Of hoe zeg ik het? Ja, het is best wel eens. Ons zit elkaar bij je